is ons teamsamenwerking kwam er. We gingen er altijd tussenroemte en dat hebben we langzaam dat dichtbouwd. En toevallig ben we allemaal Feyenoord-kameraden. En dit is dus plakje. Het Feyenoord-kroeg is Dummy Bar. Een groep vrienden die het al jaren fan binnen van de club. Ik zou dit weten hoe lang, dat is al heel lang. Dat wie al, voor mij, mijn eerste wedstrijd in de Kuip, weer Feyenoord Malmö ook met Peter Petersson. En het tijd dat Kruiver spelen. En, zo lang al. Ik zeg 4-1. 2 keer verleden. Ik zeg 4-0. Denk ik Nu hebben we de kers op de taart. Ik denk dat we 3 of 4 winnen. Hopen we. We gaan een heel mooi seizoen natuurlijk met Feyenoord. En ik denk dat ze gewoon terecht kampioen winnen dit jaar. Spietig genoeg wien er geen kaarten meer te krijgen. Maar dat mocht de pret net drukken. Helaas, ik ga net een kaart. Over 2 weken dan ben ik er wel, in Vitesse. Maar ik zou die nog liever hier, als ik in Rotterdam in een café voor televisie zetten, dan kan ik beter hier zetten.